Hallo allemaal, welkom op mijn kanaal. Vandaag ben ik gekomen met heerlijke kaneelkoekjes. En hiervoor heb ik nodig 200 ml zonnebloemolie, 60 gram poedersuiker, 2 theelepels kaneel. Als je kaneel niet echt lekker vindt, dan mag je ook gewoon 1 theelepel gebruiken. Ik mix alles even samen. Daarna begin ik bloem toe te voegen. Ik gebruik ongeveer 250 gram bloem, maar dit kan verschillen per bloemkwaliteit. Ik woon in Turkije en gebruik daarom Turkse bloem. Vandaar kan het altijd meer of minder zijn. Voeg daarom de bloem langzaam toe. Ik roer eerst met een spatel, want het kan op dit moment erg plakken aan je vingers. En dat is dan erg moeilijk om te kneden. Nadat ik heb geroerd met een spatel, kan ik eindelijk kneden met mijn handen. En hiervoor strooi ik een beetje bloem op mijn vingers en begin ik te kneden, totdat het niet meer aan mijn handen plakt. Wees voorzichtig en voeg niet te veel bloem toe. Ik kneed het liefst op mijn tafel, vandaar heb ik een beetje doorgekneden. En zoals je kan zien moet het deeg erg zacht blijven, maar het plakt niet aan mijn vingers. Dit is precies hoe de deeg qua kwaliteit moet zijn. En ik rol kleine stukken van het deeg en ik leg het op mijn bakplaat. Daarna heb ik een vierkant vormpje en hiermee maak ik, zoals jullie kunnen zien, mooie streepjes. Als je wilt kan je ook andere vormpjes gebruiken, maar ik dacht dat dit er wel erg mooi uit zal zien. Dit recept is erg makkelijk om te maken en we gebruiken geen boter of margarine. En zelfs geen eieren, dus ik denk dat vegans dit recept erg smakelijk zullen vinden. En het is nu tijd om mijn koekjes te bakken. Ik bak mijn koekjes in een 180 graden voorverhitte onder- en bovenhitte oven. Ongeveer voor 10 minuten. Baktijd kan verschillen per ovenkwaliteit, vandaar controleer ik altijd de onderkant van mijn koekjes of ze mooi gebakken zijn. Nadat ik de koekjes uit de oven heb gehaald, maak ik een mix klaar van een halve eetlepel poedersuiker en 1 theelepel kaneel. En dit strooi ik over mijn koekjes terwijl ze nog warm zijn. Als je van kaneel houdt, raad ik zeker aan om deze koekjes uit te proberen. We gebruiken weinig ingrediënten en het is erg smakelijk. Ook erg lekker met thee en koffie. Graag wil ik ook de binnenkant van mijn koekjes aan jullie laten zien. De binnenkant van de koekjes zien er zo uit. Ze zijn goed gebakken. En je kan de koekjes lang bewaren in een doosje met een deksel. Ik heb ze zelfs bewaard in de vriezer. Nadat ze zijn afgekoeld heb ik ze in een boterhamzakje gedaan. En dan zijn ze kant en klaar voor visite die onverwacht komt. Bedankt voor het kijken en ik zie jullie graag weer in een andere recept. Doei doei!